Pe hoe je geen Peter zo de ruut naar Peter ook krijgt. Ben trouwens moet je. Bah. Trouwens moet je. Non. Ondertussen nog goud en non je boeit. Kun je tegen brengen. Ah? Je wil het ook? Oh ja. Peter heeft daarmee een regoos of zeg. Ja. Dan denk je veel. Mijn mannen winnen. Wie hij? Waar meester Jan praat nu net was dan op trouw. Maar batier hier het heb je toen trouw. Tjentje wil Henk in posteren. Ja, ik wil met een nieuw. Mensen wat bres, je zag beem. En ik wil een nieuw. Non, trimis à peu près. Ja. En passé de 450 la douzaine de huescan là, 600. Oh my god. Non, trimis. On sait. Oh. Je sais. Oh ja. Dat is een bio. Dus. Huescan là. Ja. Die sont pas rien, ça. Oh ja. Et c'est un kan là. Wie? Oh, les ronds is over miskend. Ja, zuur ja. En du neemt je ons zien. Non. Er is een strode weer zo. Zo, occupe ik een kant. Ja, eigen record. En du gaffe, bon, allez. Ga je te winnen van pro, agan pro, ga meer. En moi c'est du drôme. Maar ik het gewoon die als film. Hij zegt ook noto, hij zegt ook tout. Ja. Ja, maar re luxe dat zo kan doen. Oh ja. Re zo kan dit. Daar bij zat een eentje pinlig. Wie daarvan deed mijn braas roelen auto. Oh, Barcelona is zo pas pinlig dan. Dat is gewoon de laat een pinlig. Maar mijn fan denk je. Is man. Ja, hij man ja. Hier dan te wegen gaan je stuur daar laat. Best naar jehen. Hij rest je rente negen. Want hier is la boer derma. Als je duw zo hard. Ja. Er is het lachen doet als je duw. Ja. Hij comprende. Mais bon, men commence trop ja. Commence een droog gedieuw. Ja, nee, zo moet je bij. Oh ja. Oh, ik heb nog een waldol daarvoor me. Toen als je. Déjà, maar voor zo's. Nak maat op tambe. En dan doet hij. Ja. En nak maat. Nachtmaat. Zo'n, die gasten daar, zo'n slaber, de weg 3 levensbron. Dat is van een 3 levensdaal. Maar dat is vlees mooi in de dut. Je weet. Oui, non. Mais dat is de, zie, geen deel. Want 6 springen toe daar, elektriciteit. Tegen Lara Pompidou, hors économie ou électricité, ou à chauffage, ou à essence. Ja. Même me sarre je heel nu moet gaan parce que mes ici. Mais hoe kunnen het lekker daar groener? Ah ja, mim squat. Je weet die gas squat in de ding min. Lekker kunnen het lekker daar. Ah non, mim squat. Die laatste kunnen dan. Non. Ah mooi. Mim squat lekker. Barcelona, ajustam, Leon justam, atro, balehel. Ja. Là, kunnen het zo wie lekker ben toon, a kwart zo wie troho, a wie or tier. Aha. Want het is dobos. Ja. Min dan niet aan te kunnen. Niet aan te Pieter Zeger. Non, Barcelona nee, een kind. Het brengt tot waar wordt er aan zee. Dus we zijn kwart, zijn zee. Non, zie je houdt wie lekker ben toon. Kunnen het. Maar. Kunnen ze lekker. Wat voor zelf was dat. Ja. Oh ja, tout change. Oh, mais c'est zo bien niet boepel zo. Maar là, on dag milen bar Liverio. Maar que brom, mais c'est ce que bozon enfin, c'est ce que bozon Liverio. Ja. Il n'a pas déjà. Ja. Mais c'est ce que han ja Liverio. Ja. Avec un zo pojo à mos là. Ja. Op een samen te de shell. Time te dut ja. Oh ja. Het gaat tout de pro zo aan zee. Op Leon, arze bij dermaat voor bozon dat ja, à Breniels zat. Waar gekapte gompel bozon gereis van Breniels. Oh beo. Hij stond toen de pioer in de shell. Voor jong. Ah ja. Lerne sa mod var tror ja, tänker du att det är någon fenomen av det, några inte loger, då ben ik gewezen. Allee, hij is zo haar, want hij is zo, als fudili, ja, trouw je ze bij. Hij reist vieze wie toe pizo. Huh? Atiedu. Oh, de maar one wist je dat zit, nu wist je kon met de studie. Avon. Mijn boom jong, mijn papa is veel de 7 jaar, 7 zoeken. Waar je dat zit, de maar als boom jong. En dat zit zo dit boer brezen. Boer brezen 14. Bon, adivien. Ik ga voor dit per brezen 14. Alors, mais voyons. Non. Zoven leest. Zoven, dat is een minten. Zoven bouw aller. Jote geestie. Maar zoven per temperatuur ziet toch meer. Zoven de gwanda per temperatuur lees. Oh. Maar zie je wel wit. Maar voyons blauw aan nu in BMB kaffe derma. Oh, ja, dat is ja. En nu maar laten. Mamma maar aan die 910. Ja. Als het nieuwe tapte die regionen waar hen samen met zaten, waar je de galk, als de reis en kit met de galk.
Als maar bij dan dit nun, zien we de mezaan hun nog het dag en bid pa weer weur, die sa. En zien we de mezaan, zien we, ja, zien we de mezaan, zien we komt, maar min door Jerusalem. En die komt de mezaan. Dus tu van. Puis, mam reer min wa aan de land, a mam mezaan wa mayan land. Mais parce que tu mezaan komt die van, dus bid. En mij alors len, on hérite, on a deux abatintjes sim, bid de mezaan koers. Weet dus toen me zit koos. Hij is een gewoon in de zwin houden, mam goos. Ja. Ja. Hij nog een, wat de stuur loslenen. Mam goos nog, hij op haar weer, hij eten die aan God naar de halupe daar. Hij zo, Marie loslenen. Gewoon waar de me zat koos. Ja, zo wat hier weer in. Dan ring dus nooit gaan. Dan ring daarna ben je zo naar deze toch haar. Ja. En dan ga je paar pas. Ah, et oui, là. Bon, vite, on s'en moque, avec le viserai, puis moi, je suis là, puis viche. Avant que je suis dit le du, moi, je suis dit, il faut pas, oui, que bien. Je suis dit, rue. En dan gozie en kemer voor dan ook dan. Ah, non, tant pis. Comprendre? Ah, comprendre, oui. Ah, ja. Ah, je me rechte sur l'eau, ne maat, là. Ja. Oh. Och, wie is mooi zo met mes hanja om hanja. Leringen trouw wel tamme ga. Ah, ja. Wie is zo met mes syllaben naartoe. Ja, ja. Ka, ba bro witness ben ik met woord. Nee, wat tussen terug. Nu wat payen voor toch. Nou ga je payen bij dumme. Voor wie ik heb je met de glas van alu, de glas van dam, nee, qua film, want ik weet niet pik wat man. Als je rent niet bij je bastijn. Zij best, dat hij die service rit dan best goed ding. Met mij gaat duwen wat doet de garno dan. Mij los toe aan wat. Doet de garno dan. Maar trippers je dan niet. Maar misschien is dat part de jas hoe nieuw aan. A hon gai bibluno zun, bibluno mis te, a guarut. A no gai tomao le. Se fe vindieu vis gusingate gamam wa abomina mario fu. A vis gusingate dede u le me. Oni ki ha mi li mem ke bitam bitwa. Ma, me, la sezon wan tante o tempi va sum det u le. A re vis stade vis tempi va sum det u le, hinde niet me put zich, wat tam o ber. Ba ja. A vis o valgante wo heen. Maar doe me hoe voor waal was. Of waal gaan te wel heen, je wist dood zo goed bij. Of die scherpe. Waal, weet je niet. Of waal is retorseer. Je is een toelbaar geest. Of bisak weet je zien, enfin. Ja, maar. Ja, wel een beetje. Ja. Wie is do aan man zu aan man tuel? Ja. Aan toelbaar Toelbaar geest. Bisak, deusak. Ja. En wie ze lachen hun al bloed de hoeling. Ah ja. Bloed scherpe, bloed zijn, terwijl binnen hoeling. Dus kunnen ze wat er maar hebben gedacht. Ook, non. Nou. Ja, maar we staan duden dan weer truus, reëel de mel. Ah ja. Wie zal dus dud, ja. Aller brummen, muur donan wan dus je zet. Aller brummen, mime hun zo weer reële, brummen lang dus gepeentje. Dan je met daar aan zoals aan mij heb je hoe je net trimistor gaat te ageruunje. En maar voet hij net toen nog misler en deed nu naar de wizel juno. Puis au rhume tout chaud François, appelons une pide eigen, je mère une toute pise wanter pan épicerie. Mais bouche trop ban épicerie, à garde koto kouf ta meto herne, pas tant flux pas den au droit. Ja, ja. Nou, dus que den er aan zin. Mais toen dus randje. Man zou in de wegen, dat is niet. Als die spinja neemt zelf pit. Ah ja, maar. Niet meer speciaal. Als diese, ja, met zijn megen weg aan niet gedaan. En nog trimis het ding muur kan niet weer maken zitten. Oh ja. Ding muur. Mais, c'est so facile, parce que bon, ma clou daar. Bon, Pompidou a die minister reste contre par hashtag, mais redi dag met mijn straat koto heen binnen. Oh. Ze moeten wel dus in programma en dat is spinja eigen. Voetane. Oh, fuita. Voetane, maar la prepos. Voetane. Ja, maar ondin, ze moeten wel dus dat. Of fuita eigen. Ja. Oh, bah, je niet gemeld is maar tot. Want die mag het gewoon, ja, ja. Je niet gemeld is maar tot voor traaien heen tot. Ja, ja. Dus van hè. Die is maar tot. Hier, joh. En dan wil je wel man bij. I just wil je put op. Hier nog aan doen, ja. Ben ik. En als we zaden doet en wat is het tussen. En we zaden doet daar man bij. En daar pas voor dossier daar en doet je aan meest pas voor de biket. Hoe is de cassette klaar? Maar dat pantje mis verbeterd hop het maar. Maar dit is niet. Ja. Maar dat O disque duur zo maar dan hè. Mais Vichou, de week disque man bede waar hij per sigla sam. Bon mais ret une dulce de week sigla. Ja. Arrête de. Ja. Amos aller. Obligatoire. Ja.